Interlandbreak, dat betekent meestal een speciale aflevering. En dat is deze keer niet anders. We gaan het hebben over de Rode Duivels met ex-Rode Duivel Steven de Voer en met onze chefsport Christophe Liberlo, die de Rode Duivels al decennia volgt. En ik, Matthijs Dumery, ben er ook bij. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Steven, welkom in onze podcast. En eerst en vooral ook proficiat, je bent net papa geworden. Ja, dank u. Hoe is het ermee? Goed. We zijn sinds zaterdag thuis en voorlopig gaat alles goed. Beetje kortere nachten, maar dat is normaal, denk ik. We hebben een cadeautje, Steven. Het is Prachtig. niet veel, maar Prachtig, een pak papier. ingepakt in het Moet ik niet wereldberoemde openen? papier van Belang van Limburg. Ja, als je wilt. Ja. Mijn vrouw en ik doen altijd de kruiswoordraadselpuzzel Belang van Limburg. Elke zaterdag. Kijk, Een slabbetje. Oh, dank u. Wat staat er weer op, Steven? Ik weet het niet meer precies. Als ik later groot ben, lees ik het Belang van Limburg. Ah, voilà. Voilà, ideaal. Heel mooi. Dank jullie wel. Alsjeblieft. En dan zullen we maar gewoon meteen over voetbal beginnen, zeker? De Rode Duivels die moesten in Kazachstan gaan spelen. Christophe, dat betekent ook dat jij helemaal naar Kazachstan bent moeten reizen. Hoe was jouw reis? Die is eigenlijk al bij al vlot verlopen. Het was een vlucht van 7 uur heen en 7 uur en een half terug. De terugvlucht was iets minder aangenaam dan de heenvlucht voor de sfeer in het vliegtuig, want we rijden mee met de Rode Duivels. Die we niet zien natuurlijk of horen, want zij nemen vooraan plaats in het vliegtuig en pers en sponsors achteraan. Is dat dan met een gordijntje ertussen? Of? Een ijzeren gordijn bijna. Het is niet de bedoeling dat je contact zoekt. Nu, dat doen we ook niet. Hè. Als journalist, je weet wel wanneer dat je die spelers mag aanspreken en wanneer niet. Maar daar wordt toch wel op toegekeken. Zelfs als we aankomen aan het vliegtuig bijvoorbeeld, deze keer ook met de bus, de deuren bleven dan dicht, terwijl dat die bus helemaal volgepakt zit met mensen, totdat de spelers aankomen en dat die in het vliegtuig zitten. Maar goed, neem er allemaal bij. Je mag al meevliegen, wat handig is, want als je anders in Kazachstan moet geraken, rechtstreekse vluchten zijn er niet. Dat zijn dan nachtvluchten via Istanbul en zo. Eén collega heeft het wel gedaan. Ik heb het ook ooit gedaan. Het is niet aan te raden. Maar dus de reis die is al bij al heel vlot verlopen. Ja, Kazachstan, het is niet bij de deur. Steven, heb jij ooit in Kazachstan moeten spelen? Ja, ik heb een paar keer in Kazachstan gespeeld, denk ik, met 2 kwalificaties met de Rode Duivels. En ik denk ook 1 keer met Anderlecht, denk ik, dat wij ook nog naar Kazachstan zijn geweest. Onvergetelijk. Ja, dat waren onvergetelijke reisjes, absoluut. Is dat dan ook de verste verplaatsing die je ooit hebt gedaan? Ja, voor kwalificatiecampagne sowieso. Ja, 2K in Brazilië was natuurlijk nog iets verder. Maar qua kwalificatiecampagne was dat het verste, ja. En ja, toen waren er ook nog niet echt zo die business seats. Dus dan kregen wij 3 gewone plaatjes om te kunnen liggen. Wat dat ook niet echt comfortabel was. Of qua recuperatie was dat ook nog niet zo... Ja, dan moest je dwars gaan liggen op de... Dwars gaan liggen om te kunnen slapen. Lukte dat een beetje, slapen zo? Nee, ik kon nooit na een wedstrijd slapen. Ik denk dat wij zelfs vroeger altijd na de match regelmatig ook terugvlogen. En dan kon ik nooit slapen. En dan was het echt zo 4 uur of 5 uur 's ochtends dat we ook thuis waren of zo. Nu was het ook 's nachts terugvliegen. Ja, meteen voilà. na de match. Heb jij geslapen? Ik heb wel even geslapen, ja. Ik heb eerst nog even gewerkt, dan een stuk van Joker gekeken, de tweede versie ervan. En die was wel goed, maar ik ben toch in slaap gevallen. Ik heb gezien ook op je Instagram, Christophe, dat er catering was op de tribunes. Wat deelden ze daar precies uit? Ja, bij de Belgische supporters, want ik was even naar het vak van de Belgische supporters getrokken om enkele Limburgse fans te zoeken die ook helemaal de oversteek hadden gemaakt. En op een gegeven moment kwamen er een 3-tal jonge dames met Kazachse klederdracht, kwamen die met een mand vol met oliebollen naar de Belgische supporters en ze kwamen die gewoon uitdelen. Gratis. Gewoon gratis uitdelen. En lekker? Ik heb er geen geproefd. Ik heb het allemaal overgelaten aan de fans. Ah, dat is vriendelijk van je. Dus dat was dan niet in de perstribune waar je toen zat? Nee, in de perstribune daar kon je beter wegblijven, want er was bijna geen plaats. Die was gewoon helemaal volgestouwd met supporters. Daar zaten supporters in de perstribune? Ja, en die hadden wel een pasje om hun hals hangen met pers op, maar die hadden hun kinderen bij en zo. Dus, en echt waar, ik heb er eentje moeten wegjagen om zelf te kunnen gaan zitten. Dat is al straf. Dat is ongelooflijk. Hoe reageerde die zelden daarop? meegemaakt. Ja, die grommelde wel eens. Ja, goed.
Ik ben ook zo'n imposante verschijning, Mathies, dat ze echt wat schrik kregen. Ja, ze konden niet anders dan verplaatsen. Goed, de wedstrijd zelf dan, 1-1 tegen Kazachstan, lijkt nu niet iets waar we vrolijk van moeten worden. Wat vonden jullie van de match? Ja, niet goed. Dan vooral de eerste helft. Ik denk, die eerste helft creëren we ook veel te weinig. En ja, verdedigend zijn we gewoon kwetsbaar. En daar hebben we ons... niet echt in een geheel kwetsbaar, maar we maken het gewoon ook individueel. Maken we iets te veel fouten verdedigend. Maar in die tweede helft, ja, je kan weinig zeggen, omdat je creëert wel veel kansen. En daar moet wel altijd... Raskin bijvoorbeeld, die moet daar eigenlijk altijd scoren. Je kan niet... Op 3 meter is het, denk ik, ja, op die keeper knallen. Hè. Je moet daar overzicht kunnen bewaren. Als je hem één van de 2 hoeken legt, is die bal altijd binnen. Dus je hebt wel kansen om die wedstrijd te winnen zonder echt uit te blinken. Maar je moet die wedstrijd wel altijd op basis van die tweede helft wel winnen. Heel veel kansen, die worden dan niet afgemaakt. Is dat dan vertrouwen? Moet je dan vragen aan de keeper op training, laat er eens een paar bij. Ja, ik heb die vraag gesteld aan Thibaut Courtois voor de match in Wales. En hij moest er zelf om lachen toen. Maar ik zag nu wel dat Ancelotti vertelde dat hij het ooit gevraagd heeft, echt aan Thibaut Courtois, trainer van Real Madrid, van zeg vriend, je pakt er wel wat Ja, dat veel kan wel op een training. ding zijn als Thibaut in de goal staat en je krijgt er geen ene binnen dat je op een bepaald moment begint denken van... Ja, en toen heeft Ancelotti inderdaad gezegd van laat er maar een paar binnen. Want, En dat deed hij dan ook wel? Ja, ik vermoed van wel. Toen voor Wales zei hij dat hij het nog niet heeft gedaan. Maar ja, heeft dat te maken met vertrouwen zo toch nu bij de Rode Duivels in Kazachstan? Ik weet het niet. Ik denk vooral dat bijvoorbeeld iemand als Raskin, dat die weinig in die positie komt en dat hij dan denkt van ik trap maar zo hard mogelijk en dan zien we wel. Terwijl dat iemand die dan wat rustiger blijft en in die situatie vaker komt, dat hij het dan rustiger doet. En ja, het moet niet hard zijn op dat moment, het moet vooral heel precies zijn. Bijvoorbeeld Thomas Buffel in zijn tijd. Ik kan me niet herinneren dat hij vol met de wreef een pegel ooit in de winkelhaak heeft geramd, maar die scoorde wel vaak. Omdat hij altijd heel beheerd, binnenkant voet, wreef zo een beetje, dat hij die bal kon wegleggen. Ja, als we kijken naar Lionel Messi bijvoorbeeld in zijn topperiode, die plaatste alleen maar ballen. Hè. Dus eens dat hij rond de 16 in de 16 was, dan daar waren weinig doelpunten met de wreef bij. Dus... Allemaal goed geduwd in de hoek. Allemaal goed geduwd in de hoek, ja. Dus op dat moment, op die positie, het is gelijk Christophe het zegt, dat hij niet veel in die positie, dus hij denkt, ik geef daar gewoon een pegel op, terwijl als je gewoon naar die keeper kijkt en je kiest een hoek, want op dat moment is je gewoon een hoek kiezen, dan is die bal eigenlijk altijd binnen. Wie hem wel heel goed in de hoek duwde was Satpayev, de 17-jarige aanvaller van Kairat Almaty, die naar Chelsea gaat. Die jongen kan duidelijk goed voetballen, maar het is wel de korte hoek waar we het hier over hebben, die moet zelfs toch gewoon hebben. Ik was de wedstrijd aan het kijken, dus natuurlijk was op VTM. Maar ja, over de goal valt veel te zeggen. Maar ik vind wel dat zelfs wel de minste schuld treft. Omdat de bal wijkt wel af. Voor mij is, Theat maakt de grootste fout door de foute inspelpas. Maar voor mij ook, Connie de Winter, die twijfelt wat hij moet doen. Ja, die loopt terug. En bij ons hebben ze altijd gezegd, tot aan de 16. En dan gaat je in het duel of maak je een fout of pakt je de bal. Maar niet in de 16. En hij wijkt tot in de 16. Tot Satpayev de actie maakt naar buiten toe. En de bal wijkt wel af. Dus ja, het is geen grote fout van Cels. Ik denk dat hij iets korter bij die hoek had kunnen staan. Dat hem dan misschien wel een reflex had kunnen doen. Maar hij wordt wel op het verkeerde been gezet. Dus ja, voor mij zijn er 3 fouten, waarvan 1 grote, 1 middelgrote fout en 1 iets kleinere fout, denk ik. En dan is Theat de grootste fout. Dan is Theat voor mij de Die grootste. inspeelpas moet gewoon beter. Ja, die moet beter. En ja, het is wel zo dat kunstgras anders voetbalt natuurlijk. Hè. Qua steun op de grond, qua inspeelpas, qua schieten, uw voet, ja, dat is anders. Je moet eens op een gewoon veld voetballen en op een kunstgrasveld, dan is dat anders. Maar het is wel geen excuus om die pas verkeerd te geven daar. Op kunstgras, want Theat zei het ook wel, dat het helemaal anders is. En misschien ook wel dat het in het begin van de match was en dat er ook mee te maken heeft. Anderzijds, je hebt ook de opwarming, je hebt de dag voordien getraind.
Dus je moet er toch een beetje aan gewoon geraakt zijn intussen. Ik zag ook wel dat meteen na het doelpunt riep Theaat iets naar Van Aken. En Van Aken deed zo ook teken van, ja, wat dan? En ik vroeg dan achteraf aan Theaat en aan Hans in de mixzone van, ja, waar ging dat over? En Theaat vond dat Hans die bal naar De Winter had moeten spelen in plaats van naar hem, omdat hij onder druk werd gezet door die aanvaller van Kazachstan. Maar Hans zei ook, ja, het was gewoon een paas die ik kon naar De Winter spelen, ik kon naar Theaat spelen. En Van Aken zei van, ja, Theaat stond ook vrij. En inderdaad, als hij die bal gewoon kaast tot bij De Winter, fatsoenlijk, dan zitten we hier er niet over te praten. Dus ja, dit kan je niet op Van Aken schuiven, dit toch? Nee, zeker niet. Nu, Theaat deed het ook niet achteraf, maar ja, hij was toch ook niet echt heel plichtsbewust schuldig. Zo. Hij zei, het is mijn fout. En in de volgende 5 zinnen probeerde hij 3 redenen te zoeken waarom dat zijn fout niet was. Ja. Want hij zei dan ook, het is nog 25 meter tot aan het doel, dus we hadden het nog kunnen rechtzetten, zo van die zaken. Ja, hij heeft daarin wel gelijk, maar hij moet dat niet zeggen. Nee, voilà. Nee. Ja, het is niet aan hem om dat te zeggen, het is aan de trainer om dat te zeggen, of aan andere spelers om dat te zeggen, dat er nog andere dingen gebeuren, wat dat ook normaal is bij als je een goal slikt, zijn er verschillende dingen die fout gaan. Maar ja, hij heeft daar wel in gelijk, maar het is niet aan hem om dat te zeggen. Hè. Gelijk dat Christophe zegt, hij zoekt daarin een paar excuses wat hij gewoon niet nodig heeft en eigenlijk niet moet doen. Hij moet gewoon zeggen, kijk jongens, ik heb die fout gemaakt, fout in het spelpas, verkeerd ingeschat. Of ik was misschien niet klaar, ik dacht dat hij naar Koning ging spelen, hij speelt naar mij. Ja. Zoiets gewoon. Een collega, journalist, noemde trouwens Koning de Winter, Koning de Wijker. Leuk. Nu, nadien speelde hij wel beter, De Winter. Maar hij had het moeilijk wel zo. Het is ook een speciaal type van speler, van verdediger in dat opzicht. We hebben het dikwijls over de lichaamstaal van bepaalde spelers. Trossard ook, dat het soms lijkt dat hij niet hard wil werken, terwijl dat niet zo is. De Winter heeft dat ook een beetje, vind ik. Het komt zo'n beetje flegmatiek over. Hè. Ik zie hem ook niet snel een tackle doen. rustig. Ja, Iets zo, hè. rustig. Ja. Dus van, ik sta hier op mijn gemakje te verdedigen. Ja, als ik hem zie dat hij bijvoorbeeld geen druk voelt. Hè. Ik herinner me een van zijn eerste wedstrijden bij de Rode Duivel, dat hij een verkeerde kopbal, omdat hij aan het wachten was op die bal en had hem pas laat doordat hem eigenlijk te ver was, dus onder die bal doorging. Dat zijn zo van die kleine momenten. Misschien zo, ja, een soort van iets te veel, ik kan niet zeggen vertrouwen, maar zo, ja, de Company had dat ook in het begin van zijn carrière, zo iets te weinig druk voelen. Zo, ja, het komt hier wel in orde. En ja, dan zo'n bepaalde intercepties missen. Of ja, te zeker zijn van je eigen. Want ik moest dan direct ook aan Thomas Vermaelen denken, bijvoorbeeld. Hè? Als dit bij Thomas Vermaelen zou gebeuren en die ziet dat die bal te kort is, die zit daar binnen een fractie van een seconde zou die daarop zitten. Hè? Absoluut. Ja, Thomas is natuurlijk dat is natuurlijk ook een van de beste verdedigers. Want ik denk puur verdedigend, Steven, dat hij nog sterker was zelfs dan Company. Hè? Thomas had alles. Hè? Dus het jammer daaraan is de blessures. Maar als je zijn inspeelpas, als je een passingoefening deed bij de Rode Duivels en je moest een pas krijgen van Thomas, dan was je knieschijf eraf. Die bal die ging echt los over de grond, maar echt keihard. Echt zo die Ajax-school, maar hij had echt zo die mooie inspeelpas over de grond. Die kon een pas echt van 30, 50 meter, maar echt grondscherend geven. En die pas die was perfect. Dat was mooi. Dat was mooi om naar te kijken. En dan is het jammer dat hij natuurlijk wel wat de kwetsuurs vond. Ook verdedigen was die been hard. Ja. Daar moest je echt niet mee in duel gaan. Ja, dikwijls dat je zo je ogen dicht deed, van dat je dacht van, ai, als hij vertrok. En toch had hij elke keer de bal en won hij het duel. Hè. Je hebt inderdaad nog met Vermaelen gespeeld. Nu, op dit moment zijn er bij de ploeg veel jonge gasten. Zijn er nog veel in deze selectie waar jij nog mee gespeeld hebt? Met de basis zelf moet even nadenken, maar ik denk... Er zijn er ook natuurlijk nu een aantal niet bij waar je wel mee gespeeld hebt. Ja, De Bruyne, Lukaku, Courtois. Ja, met die jongens natuurlijk wel, maar de rest... Hans werd niet opgeroepen, Van Aken werd niet opgeroepen toen ik daar was. Nee. Dus dat zal het... Kastanje is dan de volgende die er Kastanje, komt. Meunier was geschorst. Kastanje was er bijgekomen. Trossard nog niet toen? Nee, Trossard was er nog niet bij. Zelfs zal er wel Dat zou kunnen. af en toe bij geweest zijn. In zijn periode van Gent Ja. zal hij misschien een paar keer opgeroepen geweest zijn. Ja. Witzel zat natuurlijk ook nog op de bank. Ja, Witzel zat natuurlijk ook op de bank. Ja, maar, ja. Ik vraag me af waarom, maar goed.
Ja. Ja, Maar dat is of is er van overtuigd dat het beter Heine zou kunnen zijn die er nu bij is? Ja, het is een discussie van... we hadden de discussie Batshuayi, je hebt de discussie Witsel. Hè. Ik denk ook als je Witsel oproept, moet je daar een waarde aan geven in de zin van het is spelen of ergens ook niet oproepen. Omdat je ook... Ja, je hebt die leeftijd, dan kan je beter misschien een paar andere jongens de kans geven om dit mee te maken. Hè. Als je ook Kazachstan speelt en Liechtenstein... Als je tegen Kazachstan geplaatst was, kan je een paar nieuwe jongens de kans geven om tegen Liechtenstein te spelen. En zou hij het nu doen, omdat hij toch nog een rol ziet voor Witsel op het WK dan nog, denk je? Of? Hij heeft nog niet gespeeld, Witsel, Nee. denk ik. Hè. Hij is wel ingevallen, denk ik, Ja, tegen Noord-Macedonië, denk ik. Tegen Noord-Macedonië. heeft een invalbeurt gehad. Ja, hij heeft 1 invalbeurt gehad. Maar ik denk niet dat hij, voor een WK... Ik denk dat we genoeg leiders hebben. Kan Witsel erbij, dat kan. Hè. Maar dan zou ik wel zo'n leider meer speelminuten geven als het voor hem op te roepen is. Misschien krijgt hij nu wel minuten in Luik. Hè? Ja, dat zou natuurlijk wel mooi zijn. Je zei het al, Van Aken werd toen jij Rode Duivel was niet opgeroepen. Nu wordt hij wel opgeroepen. En de 1-1 was ook een typische Van Aken goal. Hij speelde ook een goede match en hij leek me ook de terechte aanvoerder, vond ik. Jawel. Hans speelt bij de nationale ploeg zoals hij bij Brugge speelt. Hè. Hij heeft die passing, hij brengt die rust aan de bal en heeft dat infiltratievermogen. Wat hij misschien nu iets minder bij Brugge heeft, maar bij de nationale ploeg kan dat meer. Ik denk voor hetzelfde geld maakt hij er twee of 3. Maar hij doet dat heel goed. Hij is niet de kapitein die gaat brullen en roepen, maar hij is een kapitein die al voetballend het voorbeeld geeft. Ben jij kapitein geweest, Steven? Nee. Nooit? Wij hadden iets meer leiders, denk ik. Ja, maar ik bedoel ook bij een club, bij Stonda. Ja, bij Standaard was ik Zo? kapitein. Bij Anderlecht ben ik ook even kapitein geweest. Dus ja. Het is iets... ik vind ergens... Die band is maar een band. Mhm. Dat is 1. Je hebt sowieso 4 of 5 leiders nodig in een ploeg om een ploeg te leiden en te sturen. En ik op het veld was heel mondig. Daarnaast ben ik ook wel in die rol moeten groeien. Want ik was 18 jaar in Standaard toen ik kapitein werd. Oei. Ja, dan sta je daar tegen Onyewu, Sar, Dante en zo. Dus maar die respecteren je wel als jij goed voetballend het voorbeeld. Hè. Ik zei op het veld wat iedereen moest doen. Hè. Dus omdat dat iets automatisch in mijn hoofd was van wij moeten hier die wedstrijd winnen en ik wil dat het zo en zo gaat en geef mij die bal en ik laat het zo zien en zo krijg je respect ook van je ploegmaats en accepteer die ook dat je dan dingen gaat zeggen, maar dan ook langs het veld in. Hè. Dat ze ook van verwachten van hey, kapitein, wat moeten wij hier doen of wat gaan we doen? En dat doet Hans ook al voetbal. Ja. Wat zo de strafste kleedkamertirade die jij hebt meegemaakt bij de Rode Duivels? Want zeker in je beginperiode ging het allemaal nog niet zo supergoed, hè? Nee, en toen werd er veel geschreven over de tweedracht, Vlamingen en de Walen. En dan werd dat ook jong en oud ineens. Hè. De ouderen waren dan de Vlamingen, de jongen waren de Walen die opkwamen. En dat was zo... Eigenlijk door buitenuit een soort van tweespalt gecreëerd. De Louis Vuitton-mannetjes en zo, van die dingen. Ja, ik herinner me nog met Logan Bailly ook, een advocaat geloof ik, hè, dat de advocaat toen ook zei van het is niet belangrijk met welk chakosje dat we aankomen, zoiets. Ja, vroeger werd daar zo altijd wel wat sneller een verhaal rondgemaakt, maar ik denk de grootste tirade. Er zijn veel momenten geweest, ook toen dat het heel goed ging. En eigenlijk toen dat het heel goed ging, denk ik dat ze feller waren. Ja? Tijdens de rust van een bepaalde wedstrijd. Met Compagnie, met Vertongen, met Courtois. Als het niet gaat, dan zeiden wij dat ook gewoon tegen elkaar. Hè. Ik vind het altijd goed als een kleedkamer zelf correctie doet. Zelfreflectie, zelfcorrectie. Dat het niet een trainer is, hey jongens, jullie moeten dat en dat doen. Als er spelers vanzelf beginnen, dan weet je dat is iets goed en dat komt wel, dat komt wel goed. En dat hadden wij heel veel. Wij hadden dat in die topperiode hadden wij heel veel van die jongens
die zeiden van oké, het is niet goed en wij kunnen dat ook tegen elkaar zeggen en dat was helemaal geen probleem. Ja, ook omdat ze het gewoon waren van bij een club, denk ik. Hè? Ja, je zit op een bepaald niveau en wij hadden toen veel leiders, omdat er ook veel jongens waren die ook de toon aangaven bij de clubs. Hè. Eden Hazard, Kevin De Bruyne, Compagnie, Vermalen, Witsel, Moussa Dembele. Dat zijn allemaal wel jongens van geef mij de bal, ik doe het. Hè. Zelfs Dries Mertens, Romelu. Dus ja, daar moest je weinig tegen zeggen als coach. Ja, en toen werd het ook gezegd, omdat jullie wisten dat jullie uit je status moesten aankomen. Hè? Ja, tuurlijk. Maar er was een moment, hè, dus ik denk die kwalificatieperiode juist daarvoor. Ik denk de wedstrijd thuis tegen Nederland, winnen wij 4-2. En dat was denk ik de ommekeer in van mathematisch kan het nog, naar oké, deze generatie is er nu klaar voor. En dan begonnen we, thuis tegen Kroatië was het nog 1-1 denk ik, of 2-2. En dan gaan we winnen in Wales. En dan was die trein vertrokken, Servië in Kroatië en gaan winnen voor de kwalificatie. Ja. En dan zag je die groep. Dat was ook het moment dat iedereen bij zijn club in een topclub en basis was. Ja. En prijzen ging pakken. En dan wist je ook, ja, deze generatie is vertrokken. Ja, die match in Kroatië, die kwalificatie, ik was nog redelijk jong toen, maar die ga ik nooit vergeten. Dat is zo'n jeugdherinnering dat mensen van mijn leeftijd echt allemaal hebben van, wow, die match, dat was zo het moment dat je voelde van, hier gaat het de twee goals van Lukaku. Hè? Ja. In de gietende regen. In de gietende regen. Heb je wel iets mee met gietende regen, Steven? Ja, in Schotland of in Wales? Waar was het? In Schotland. Ja. In Schotland maak ik de goal. En dan in Kroatië stond ik ook in een baan, geef ik de assist voor de 0-1, denk ik. Dat was de 0-1. Ja. Maar wij hadden toen op dat moment die mentaliteit van, ja, niemand wint van ons. En wij hadden ook, wij hadden Compagnie Vermalen bijvoorbeeld in de basis, maar je had ook nog Daniel van Buiten, Nicolas Lombaerts, Toby moest rechtsbak spelen, Jan linksbak. Ja, dat waren, dan vergeet ik nog eigenlijk Fellaini in heel het verhaal. Ja, want die stond er zelfs niet altijd in. Hè? Nee, dus wij konden zo op bepaalde manieren spelen. Als wij een iets langere ballen gingen spelen, dan was Marwan daar met zijn borstkastcontrole en het kopspel en de infiltraties. Dat misten we nu zaterdag ook bijvoorbeeld wel. Hè? Ja, wij konden ook powerplay. Wij konden heel goed voetballen, maar wij kunnen op een bepaald moment ook heel veel powerplay creëren. En van op de bank konden we ook wel altijd met Witsel. Wij hadden heel weinig kwaliteitsverlies in elke league. Ja, bijvoorbeeld tegen Japan op 2K ook. Hè. Is die omschakeling er gekomen voor een stuk door Fellaini ook? Ja, voilà. Ik denk ook onze eerste wedstrijd op het 2K 2014 staan we 1-0 achter tegen Algerije. Ik denk Marwan komt erin en maakt de 1-1, denk ik. En dat is ook weer zo'n moment. Hè, dat, wij kunnen omkeren. Ja. En dat is nu bijvoorbeeld, want Onana die staat daar dan ook met zijn kracht en zijn lengte en zo. Maar ja, het zit toch minder in hem. Hè? Want ik kan me ook niet zo echt me inbeelden, zijn kopspel bijvoorbeeld, dat zo supergoed is, ondanks zijn gestalte. Ik denk dat Onana heel graag voetbalt over de grond. Ik denk dat hij zijn kwaliteiten, of zijn fysieke kwaliteiten nog meer zou kunnen gebruiken. Ik denk wel niet dat hij zo'n goede kopper is als Fellaini. Maar het is te vaak één soort spel dat we op dit moment spelen. En dat is de bal naar de flanken, acties maken en blijven voetballen. En ja, we hebben op dit moment ook niet die kwaliteit om dat constant te kunnen blijven doen. Ik denk dat we soms ook powerplay, omdat er ook veel ploegen zijn, waarbij wij de defensies nog niet altijd kunnen ontregelen, zoals tegen Noord-Macedonië, creëren wel kansen, maak je ze niet af, maar ook in Kazachstan. Ja, dan kan je misschien wel met powerplay. Het blijft hier natuurlijk FC Limburg. We hebben al gezegd dat Van Aken een fantastische match speelt. Wat vonden jullie van die andere Limburger op het veld, Leandro Trossard? Goed. Tot minder goed. Ja, maar ik denk, Trossard bij de Rode Duivels is een beetje een enigma voor mij. Hij kan soms heel goede dingen doen en soms minder goede dingen. En hij haalde op een of andere manier nog niet dat niveau wat hij bij Arsenal haalt. Bij Arsenal is hij super sub, of speelt hij eigenlijk altijd goede wedstrijden bij Arsenal. En dat heeft hij bij België nog niet. En is dat een kwestie van vertrouwen, van systeem. Want je ziet dat hij op bepaalde momenten wordt hij wel op zijn goede positie uitgespeeld. En dan zie je het ook weer zo soms een mindere aanname of een mindere paas. En misschien dat hij zich op een bepaald moment ook niet op zijn gemak voelt. Ja, dat zou kunnen.
Want op links komt hij eigenlijk het best tot zijn recht zo. Hè, van dat hij naar binnen kan komen of kappen. En ik weet ook niet hoe het komt precies bij de Rode Duivels dat het net niet lukt. Ik denk ook dat hij moet daar echt zo loskomen nog. Ja, hij moet echt eens een... Je voelt dat hij ergens met een soort van gewicht op zijn schouders zit. Ja. Van, ik moet mij constant bewijzen, of anders word ik na 60 minuten bijvoorbeeld gewisseld of zo. Mm. Dat hij daar nog met dat in zijn achterhoofd zit, dat het daarom... Dat hij soms misschien iets te veel wil forceren, terwijl bij Arsenal kennen ze hem, weten ze wat hij kan, en dan valt hij in, maakt hij het verschil, of mag hij beginnen. En dan zien we altijd dezelfde Leandro Trossard. Eigenlijk een keer een match nodig dat hij er 2 maakt of zo voor de Rode Duivels, dat een beetje loskomt. Nu heeft een periode gehad dat hij in een paar interlands na elkaar, dat hij echt een paar keer scoorde, een paar assists gaf. Ik denk thuis tegen Engeland in Leuven, denk ik, dat hij heel goed speelde, denk ik. Ja. Nu, ik vind nog altijd dat hij altijd zijn waarde wel heeft en meestal zijn match ook speelt. Ook al scoort hij niet en ook al geeft hij geen assist. Maar wat je bij de Rode Duivels hebt, als je in die positie staat, dan wordt daar natuurlijk ook terecht naar gekeken. En dat heeft hij op dit moment net te weinig, die statistieken. Steven, je zei daarnet al in jouw periode dat er in de kleedkamer al vaak eens door de spelers op scherp werd gezet. Nu, Christophe, je wist me te vertellen dat Doku na de match toch ook best scherp was. Ja, ik denk dat iedereen het ook gezien heeft op tv. Hè. Ik stond naast Wouter de Smet in de mixzone toen hij daar ook het interview gaf voor Sporza. En daar was hij al scherp, voordien was hij op VTM ook al scherp geweest. En je merkte ook aan zijn antwoorden. Hè. Hij kreeg een vraag en hij kaatste ze meestal terug of antwoordde in het begin met 1 woord of 2 woorden en meer niet. En ja, hij had het dan ook over dat iedereen beter moest doen, de spelers en de coach. Nu, hij zei ook wel van, hij moet instructies kunnen geven. En dat werd dan door sommigen geïnterpreteerd als hij geeft niet de goede instructies. Maar Garcia was geschorst en die zat in de tribune. Dus ik denk dat hij het op dat moment daarover had. Ja. En niet over het feit dat ze niet goed ingelicht waren door Garcia vooraf. Maar hij was scherp, dat alleszins. En ja, dat mag ook wel, vind ik, na zo'n match. Ja, hij heeft ook wel gelijk in de zin van, als je tegen Kazachstan Kevin De Bruyne, Thibaut Courtois en Lukaku nodig hebt om die wedstrijd te winnen, ja, dan is er ergens een probleem en dan kan je ook weinig gaan doen op een WK. Dan kan je wel kwalificeren voor het WK, maar dan kan je daar eigenlijk weinig gaan doen. En daar heeft hij wel gelijk in. Over het feit dat hij zegt van we moeten de juiste instructies krijgen, deels akkoord, maar ik vind ook, je moet jezelf kunnen aanpassen. Hè? Oké, dat ze verwachten dat ze met de lange bal spelen, dat kan, maar dat kan ook zijn dat zij uitvoetballen. Maar dan moet je ook weten, ja, wat is optie, hè? Wat is ons plan B in balverlies tegen een ploeg die voetbal? Want dat hebben ze waarschijnlijk ook al eens moeten doen en dan weten ze ook wel wat ze moeten doen. Dus ik denk ook dat op dat moment daar leiders op het veld moeten staan die ook gaan zeggen, hey jongens, ze voetballen uit, misschien moeten we even gewoon zo gaan staan. Of dat er iemand naar de bank kijkt van, ze voetballen veel, wat moeten we nu doen? Ja, dat ligt dan niet volledig bij de coach. Dat ligt niet volledig bij de coach voor mij. Dat vind ik ook soms te gemakkelijk, want vroeger had je dat niet. Hè. Nu is er een soort van overinformatie of de spelers verwachten zoveel informatie, dat het, ik noem het altijd PlayStation voetbal wordt, dat ze zeggen, we moeten van A naar B naar C, en als ze zo druk zitten, zo, maar zo, ja, voetbal verandert constant. Hè. Ik bedoel, de wedstrijdsituaties veranderen en je kan wel trainen op een bepaald patroon, maar als zij anders beginnen voetballen, ja, dan... Je mag niet zeggen, hey, jullie hebben dat tegen die landen zo gevoetbald. Jullie moeten dat zo doen, want wij hebben zo getraind tegen jullie. Ja. Dat gaat niet. Dat gaat niet, hè. Dus ja. Ja, en als je te veel taken meegeeft, dan gaat de speler op den duur zeggen van, als er iets gebeurt van, ja, maar dat heb je niet gezegd, hè. Ja, voilà. Ja, zo gaat het. Dan begon het, hè. Als je zegt van, je moet altijd diagonaal... Meestal is er de ruimte als je diagonaal inspeelt. Maar de tegenstander gaat dat ook doorhebben. En als ze die ruimte gaan afblokken en je blijft dat doen... Ja, maar de coach heeft dat gezegd dat ik daar moest spelen. Ja, maar als die daar gedekt staat, moet je die niet... Allee, dat is een beetje common sense in... Ja. En dat ontbreekt nu een beetje. Nu, Misschien ook door dat de spelers zover nog niet zijn of te braaf zijn voor elkaar misschien? Nee, ik denk ook... Of hoe komt dat? Ik denk dat een deel van... de overinformatie is, omdat we alles kunnen analyseren tegenwoordig. We hebben de camera's van boven, we zien de exacte manier van spelen, de exacte looplijnen van iedereen. En dat de coach dan zegt, dit zijn de oplossingen, wat dan ook wel klopt, maar de spelers, de tegenstander gaat zich ook wel op een bepaald moment aanpassen. En dan moet je natuurlijk die automatische reflex hebben van, oei,
de vrijheid wordt te veel Ja, weggenomen. ja. Mhm. En dan moet je spelers hebben die zeggen, oké, we gaan nu gewoon even ons ding doen, want ik voel dat dit en dit. En heb je bijvoorbeeld bij een Kevin De Bruyne, Mhm. die ziet dat. En die gaat dat ook doen. Ja. Dus, En die zegt het dan ook, waarschijnlijk. Hè? en die Tegen een zegt dat- collega. die zegt dat dan ook, ja. Nu, we kunnen het dus niet allemaal afschuiven op de coach. Rudy Garcia die is nu een klein jaar bondscoach van België. Hoe evalueren jullie hem tot nu toe? Ik zeg 50-50. Ik vind, hij doet het oké. Zonder grote uitschieters voor mij. Hij doet wat hij moet doen op dit moment. Maar de referentie ontbreekt nog voor mij. Ja. Ook omdat we niet tegen geen toplanden spelen. Wat niet zijn fout is natuurlijk. Maar ja, ik wil het nog zien. Op een WK dan. Ja, op een WK zal het van moeten Dan zijn. zal het- Ja. Ja, ik vind het is echt met ups en downs. Hè, want bijvoorbeeld tegen Oekraïne en Murcia dacht ik van oei, wat wordt dat hier? Maakte hij ook een paar vreemde keuzes en zo. Ik denk de past op het middenveld toen. Een paar vreemde keuzes. En dan met de terugmatch in Genk tegen Oekraïne was echt wel heel goed. Ja. En toen dacht ik van ja, nu zijn ze vertrokken. En we hadden toch weer met ups en downs. In Noord-Macedonië bijvoorbeeld gelijk, thuis ook gelijk. Tegen Wales met de hak over de sloot daar thuis. Dus ja, het is echt met ups en downs. En ja, als bondscoach denk ik, je werkt niet elke dag met de spelers. Het is heel moeilijk om iets klaar te krijgen. Langs de andere kant, de dingen die je kan doen, zijn de stilstaande fases, bepaalde plan A, plan B, waar Steven het al over had. Wissels toch wel ook, waar hij toch soms vreemde keuzes maakte. Dus op dat vlak, ja, kan je het zeker niet allemaal op Garcia afschuiven. Langs de andere kant heb ik het ook nog niet zo van... Hij brengt echt iets meer dan de doorsneecoach. Ja, en die wedstrijd van Wales, die thuiswedstrijd van Wales, is eigenlijk het ideale voorbeeld van de periode Rudy Garcia. Die eerste 30 minuten spelen ze Wales volledig weg, staat het 3-0 en denk je van, het wordt hier 5-0. Dan krijg je 3-1 en dan zie je zoiets heel raar van, oei, ik denk dat het dan, ja, het wordt dan 3-2, 3-3 en dan heb je zo ineens, kunnen wij dan niet meer voetballen? Staat er ook niemand, zo is heel veel twijfel verdedigen, want ik denk dat toen elke aanval van Wales gevaarlijk was op dat moment. En dat is iets wat een mix is van wat Rudy Garcia daarin moet brengen, van op een bepaald moment, dat moet er gebeuren en dat moet er gebeuren, duidelijke instructies, maar ook van spelers, dan ook verdedigend van, jongens, nu moeten wij 10 minuten even gewoon de deur dicht doen en de wedstrijd doodmaken. Dus die switch, ja... Daar is De Bruyne heel sterk in. Hè? Ja, die voelt aan wanneer dat je de bal moet bijhouden, bijvoorbeeld, en wanneer dat je, hij je doet echt dat moet heel aanvallend goed. voetballen. In balbezit en zo doet hij dat zo, maar verdedigend, ja, dat moet van achteruit natuurlijk gaan komen. Hè. Kevin kan wel zeggen, maar als die jongens van achter dat niet aanvoelen, of meer gaan zeggen, ja, maar de coach heeft gezegd, we moeten meer zo doen. Ja, dat is niet hetzelfde, terwijl, ja, dan nogmaals vroeger, ja, dan, als daar compagnie van achter staat, die zegt, jongens, 10 meter lager spelen, de deur dicht doen, wedstrijd doodmaken. Ja, Deze groep is daar nog niet klaar voor. Nog niet klaar voor. En dat kan nog komen. En ik hoop dat dat juist voor het WK, dat die klik gemaakt wordt, of dat we daar genoeg vertrouwen in vinden om dat te kunnen doen. Het is hier al vaak gevallen. De Bruyne, Courtois, Lukaku, die gaan ze nog heel goed kunnen gebruiken, zeker ook op het WK. Ik weet niet, Steven, heb je Kevin nog gehoord? Hoe is het met hem? Ja, ik hoor hem dagelijks. Dus, ik hoor en zie hem dagelijks. Hij doet het goed. Hij is zich een beetje aan het vervelen, omdat hij nog niet... Ik denk dat hij vandaag aan zijn eerste dag revalidatie is begonnen, omdat hij moest een beetje immobiel blijven. Wat mag hij dan doen nu? Nu gaat hij bij Lieve Maaschalk. Is hij vandaag de eerste dag gaan revalideren. Hij mag nog niet superveel doen, denk ik. Want hij is nog op zijn krukken. Maar het gaat goed met hem. Hij kijkt veel voetbal. En wat zei je over de match tegen Kazachstan? Heeft hij ze gezien? Hij heeft ze gezien, ja. En? Als je zegt, ik ga het maar niet vertellen, dan weten we genoeg. Hè? Ja, nee, niet van. Ik denk gelijk iedereen. Hè. Het was niet goed genoeg. Hè. Maar ja, goed. Heb je de match samengekeken misschien, of niet? Nee, hij zat... waar zat ik?
Ik zat met mijn zoontje, juist. thuis en Ja. hij was naar de padel gaan kijken van zijn schoonzus. En hij had de wedstrijd via zijn gsm opgezet. En daarna over gesproken. Maar ja, goed. Dat het niet goed was, kon iedereen zien. Hè. Ja, dat is waar. Ik kan me wel inbeelden, als je De Bruyne bent en je weet wat je kan bijbrengen, dat dat heel frustrerend moet zijn om dan die 1-1 te zien. Toch? Kan ik me inbeelden, ik weet het niet. Ja, alleszins. Ja, nu, ik denk wel... Ja, ik weet het. Ik wilde zeggen, ik denk wel dat Kevin, als hij naar de match zit te kijken, dat hij zich niet zit op te jagen, maar ja, ik weet het niet. Opjagen en niet opjagen. Ik denk, hij weet wat hij kan bijbrengen, maar hij weet ook van, ja, ze moeten nu natuurlijk ook kunnen winnen. En Hij kent de situatie ook wel. ja, Ja. voilà. Het is ook... je moet kijken naar de speelsgroep die je hebt en naar de juiste... die juist naar waarde schatten. Ik denk dat er een periode is geweest waar wij misschien aan overschatting deden met de Rode Duivels, dat wij ook... Oké, het is even minder, of het is minder, en we zijn niet aan het opbouwen naar misschien even goed of iets beter, maar dat zal de toekomst uitwijzen. Maar we moeten nu kunnen accepteren van, het is minder. Geeft dat het excuus dat je moet gelijk spelen tegen Kassa? Nee, maar het is nu minder. Kan het beter worden? Ja, gaat het beter worden? Ik denk het... We moeten echt wel hopen, want we gaan daarvan uit, zo dat Lukaku en De Bruyne, dat die sowieso fit zullen zijn tegen het WK. Ik denk dat ook wel en ik hoop het ook wel. Maar niet vergeten, ze hebben toch een bepaalde leeftijd, ze hebben toch een bepaalde blessuregeschiedenis. Ja, ik hou toch een beetje mijn hart vast voor volgende zomer. En misschien is dat een beetje doemdenken, maar ja. Want als ze er niet bij zijn, ja, dan zie je toch dat het veel minder is. En ja, dan wordt het WK toch een moeilijk verhaal. Nu, met of zonder, wat kunnen we verwachten van de Belgen dit WK? Ik denk dat je moet afwachten in welke groep dat je terechtkomt. Want je kunt daar zowel in een makkelijkere groep terechtkomen, waarin dat je dan wel kunt groeien in het toernooi, of het gaat er misschien al direct op moeten zijn. Ik denk dat het voor ons niet slecht zou zijn dat we kunnen groeien in het toernooi. En dat we dan dat vertrouwen, dan kunnen we misschien... Ja, als we de juiste verwachtingen hebben, denk ik dat we daar wel iets kunnen doen. Maar ja, alle puzzelstukjes zullen juist moeten vallen. En we zullen Kevin nodig hebben, Romelu nodig hebben, Thibaut nodig hebben om iets moois te kunnen doen. Ja, en op een WK, je moet ook je verwachtingen al bijstellen in die zin dat de groepsfase overleven is al niet meer genoeg. Hè? Want eigenlijk, als we eerlijk zijn, de groepsfase is eigenlijk de kwalificatiefase van vroeger. Hè? Want tegenwoordig heb je zoveel landen die meedoen. Je moet al heel slecht spelen om niet door de groepsfase te geraken. Hè? Want de eerste 2 gaan door en de beste derdes gaan ook nog door. Ja. Dus je moet echt al slecht voor de dag komen om niet de groepsfase te overleven. En dan begint het toernooi eigenlijk pas. Dus wat dat betreft, ja, mag je toch wel de eisen wat hoger stellen. Ja, nu, officieel zijn ze er nog niet op het WK. Ze moeten toch eerst nog de aardsmoeilijke opdracht een punt pakken tegen Liechtenstein. Hè? Ja, jongens, Als ze die niet pakken, dan moeten ze ook niet gaan. ja, Dan als is ze een het... punt pakken tegen Liechtenstein, dan moeten ze eigenlijk ook zeggen, ja... We blijven thuis. Ja, Ja, inderdaad. we moeten daar eerlijk in zijn. Hè. En ja, dan moeten we wel durven zeggen, ook qua spelers, wij moeten niet gewoon winnen tegen Liechtenstein. Wij moeten niet gewoon winnen, wij moeten winnen en het moeten er 5 zijn. Hè. Ja, absoluut. Nu, Wales won met 0-1, geloof ik. Liechtenstein. Oh. Ja. Op verplaatsing, dat is heel stom, maar dan kun je nog zeggen, oké, Liechtenstein uit, Ja. altijd moeilijk. Ja. Maar thuis, jongens, op Sclessin, Ja, de sfeer gaat daar goed zijn, sowieso. dat moet een handje vol worden. Hè. Zeker. Ken je een Dan... speler van Liechtenstein, Steven? Ja, nee, voilà, daar begint het al. Ik herinner me van de heenmatch in Liechtenstein was de expected goals rate van Liechtenstein 0,0. Wel, dat moet opnieuw gebeuren eigenlijk. Hè. Dus een gelijkspel zit erin. Gelijkspel moet zeker lukken. Wie zijn jullie spelers van de week? Ik zal beginnen bij Steven. Dan ga ik voor Hans van Aken. Ja. Ik denk, hij was kapitein, hij was aanwezig op het veld, hij heeft zijn job gedaan en heeft die wedstrijd... hij heeft gescoord en dat was mooi voor hem. Zoals kapitein zijn, dan was hij wel een van de weinigen die echt op niveau was. Oké, dat lijkt me een heel logische keuze. Christophe, wie is jouw speler van de week?
Ja, ik kies dan voor Koskaretsas, omdat hij bij Griekenland opnieuw gescoord heeft. En daar toch ook meteen zijn stempel heeft gedrukt. Dus dat is knap. Hij trekt de lijn door van bij Genk. Heeft daar opnieuw het goede ritme te pakken. En dat heeft hij ook getoond nu bij Griekenland opnieuw. Ik vind het wel een beetje jammer dat dat ten koste is van Schotland. Want ik heb het wel voor de Schotten zo. Als die op een groot toernooi zijn, is altijd, Leuke is ploeg, altijd leuke fantastisch. supporters. Die supporters zijn zowat in elke speelstad, ook al spelen ze er niet. Dan dragen daar toch ineens duizenden Schotten op. Dus wat dat betreft vind ik het jammer. Maar Koskaretsas dus. En dat brengt ons heel makkelijk nog bij een kort stukje over Genk en STVV nog, want inderdaad, zoals ik al zei, we blijven FC Limburg. Steven, wat vind jij van het seizoen van Genk tot nu toe? Ze moeten beter kunnen. En ze kunnen ook beter. Maar ik denk wel dat er verzachtende omstandigheden zijn. In de zin van... In het begin van het seizoen vond ik ze echt goed spelen. Vond ik ze goed spelen. Creëerden ze wel veel kansen. Maar gingen ze er niet in. En dan werd dat al snel een probleem. En dan zat Tolu nog natuurlijk op de bank. En werd natuurlijk die druk misschien een beetje ongezond opgevoerd naar O toe. Die dat dan moeilijk tot scoren kwam. Ik denk... de wedstrijd in Polen, waar dat hij een penalty mist. En dat hij toch een paar grote kansen. Hij scoort daar wel, maar hij had er gemakkelijk daar 3 of 4 goals kunnen maken. Verdedigend is het wat minder geweest. Ook omdat zij heel aanvallend voetballen. En dan in de omschakeling speelden ze heel veel man tegen man. Hebben de verdedigers eigenlijk... Ja, wordt er eigenlijk Russische roulette gespeeld met de verdedigers van Genk. Waardoor de kritiek op de verdediging voor mij niet altijd even terecht is. Omdat dat voor mij een groepsgegeven is op die manier goals slikken. Zeker als je zo speelt. Hè. Voilà, die organisatie moet dan gewoon veel beter staan. En dan is Bangura voor mij daar een heel belangrijke speler in. Maar ik denk wel dat ze er gaan doorkomen. En als ze dan kijken, dat ze de les maken van vorig seizoen, waarin dat zij heel goed zijn begonnen, tot aan de play-offs alles kapot hebben gespeeld, dat ze die les eigenlijk hebben genomen van kijk, het hoeft nog niet allemaal even flitsend te zijn, maar het op een bepaald moment moest het wel beter en is het ook wel beter. Ik denk dat Braga wel een mooie referentiewedstrijd, daar waren ze echt gegroeid in de wedstrijd, maken ze die 1-1 net voor rust. En dat Daan Heijmans daar ook terug uit blessure is gekomen, is ook wel belangrijk, omdat hij toch een beetje iets atypischer is dan de gemiddelde, of de doorsnee Genk-voetballer. Die brengt iets meer energie, kopduelkracht. Die heeft dat venijnigen ook in fouten maken. En dat hebben ze. Die is ook soms een smeerlapje op het veld. En dat hebben ze wel nodig bij Genk. Ja, en die loopt goed tussen de lijnen ook. Is daar aan speelbaar? Want je zit toch met Karetsas, met een Steukers. Dat zijn jongens die heel graag in de bal komen, graag voetballen. En dan heb je andere jongens nodig, zoals een Heijmans, die daar hoger of wat tussen die lijnen gaat lopen en daar de ruimte gaat vinden. In die periodes dat het dan slechter ging, dan zijn wij er al heel snel bij als media, maar ook de supporters, om te zeggen, ja, is het de coach? Vind jij dat we trainers te snel in vraag stellen? Soms wel. Ja. Ik vind dat soms... Ja, maar de trainer is natuurlijk de eerste die gaat natuurlijk. Maar ik vind Fink een heel goede trainer. Zowel wat hij bij Sint-Truiden heeft gedaan, wat hij nu bij Genk. En dan moet je ook als Genk zijnde, als je kijkt ook naar elke wedstrijd, als je die gaat analyseren, dat het kan beter, maar in het begin van het seizoen hebben ze pech gehad. En daarna was het minder. Maar dat komt wel goed, denk ik, met Fink als trainer. En ze moeten gewoon ook weten dat het met Tolu anders spelen was dan met de supporters en de mensen rond. Dat is gewoon een heel belangrijk gegeven. Vorig jaar, als je met Tolu, dan kon je al eens lang spelen. Nu is een speler... In het begin van het seizoen liep hij overal. Nu begint hij al wat meer centraler te lopen. Maar het is anders voetballen. Ja, maar het komt wel goed, zeg je. Wat moet hun ambitie zijn dit seizoen? Sowieso, minimumambitie is play-off 1. En dan moeten zij voor de titel spelen. Hè? Eigenlijk wel. Ja, ik zeg niet dat ik bedoel, ze moeten geen kampioen, maar ze moeten wel voor die... Het is niet dat het seizoen mislukt is als ze niet kampioen worden. Maar ze moeten er wel voor gaan. Ja, tuurlijk. Ja, absoluut. Oké. En dan Europees voetbal. Hè. Dat moet de eerste doelstelling zijn, denk ik. En dan... Ja, ik denk dat Europees voetbal is een must. Zeker naar de kwaliteiten van Genk.
Maar ook, ze moeten elk jaar voor die titel durven kunnen spelen. Hè? Zeker. Over play-off 1 gesproken. STVV tot nu toe. Kunnen die dat? Ja, Dankjewel. jawel. Omdat, ik zit wel regelmatig in een andere podcast en ook voor de Franstaligen en dan vragen ze altijd, kan Standaard in de top 6, kan STV in de top 6 en dan komt KV Mechelen. Dit seizoen denk ik dat het de ideale gelegenheid is om 6e te eindigen van de kleinere ploegen, met al respect gesproken, om daar te geraken. Zulte ook, zit daar ook. Omdat het Antwerp heeft het heel moeilijk. Mhm. Ja, Standaard al jaren moeilijk. Gent is ook niet, dat is ook zo met ups en downs. Dus het is het gelezen moment om bijvoorbeeld voor een STVV om in die play-offs te geraken. En ze staan daar nu al heel goed, hè. 4e plek. Ja, maar als je Wouter kent en ik heb ermee gewerkt, Wouter is gewoon een steengoede trainer. En dan Waarom, Steven? Wat maakt hem zo Wouter speciaal? heeft zijn spelfilosofie en die kan dat heel goed overbrengen. En dat is een heel goede people manager ook. Die weet hoe hij een groep moet prikkelen. Hij heeft dat. Hij is ook vrij. Hij heeft veel emoties. Mhm. Hij uit die ook. Hij is soms heel hevig, maar hij weet ook wel op de juiste momenten om. Als er moeilijke momenten zijn om die groep mee te krijgen. Je kan dan veel met de emotie in een negatieve gaan, maar hij heeft wel die juiste lijn om te zeggen wanneer het echt niet goed is en wel goed, of wanneer het beter moet. En daarin smeet hij wel een goede groep mee. En ik denk ook, de kwaliteiten van STVV, van de verschillende spelers, die wordt nog dikwijls onderschat. Hè. Ja. Die ligt veel hoger dan velen denken. Ja, kunnen beter voetballen ook dan ik dikwijls denk ook gedacht omdat wordt. wij als Belgen, wij kijken naar de Belgische competitie, we kijken naar de Engelse, maar er komen nu veel Japanners, die kennen wij niet, dus wij weten dat niet, dus wij weten niet wat die jongens kunnen. Maar als je ziet, ja, die spelen nu bijna allemaal voor Japan, wat ook altijd wel een leuk land is om naar te kijken. Dus die jongens, dat zijn jongens met kwaliteit. Hè. STVV dit seizoen heel aangenaam om naar te kijken, ook die matchen. Ja, dus ook omdat Wouter dat verlangt. Hij heeft die spelfilosofie wat altijd aanvallend, wat aanvallend is. En ze doen dat heel goed. En als je daar de kwaliteiten voor hebt met de spelers, is dat leuk om naar te kijken. Dan hebben we de Rode Duivels, Genk en STVV gehad. Er was geen Challenger Pro League voetbal, dus we gaan nog naar de nog iets lagere reeksen. Belicia Bilze, die hebben dit weekend met 2-1 gewonnen van Hoogstraten. Zij komen daarmee op 1 punt van Sporting Hasselt. Steven, jij zit ook geregeld in een podcast met Sam Kerkhoffs. Goed, ze komen op 1 punt van Sporting Hasselt, maar die hebben nog een match minder. Denk je dat zij naar de Challenger Pro League kunnen gaan? Ze moeten naar de Challenger Pro. Ze moeten. Ik leg graag druk op Sam. En, nee, als je Tuur Dirks in je ploeg hebt, hè, dan moet het de ambitie, moet je jezelf bombarderen tot topfavoriet. En moet je naar die Challenger Pro League gaan. Nu, ze zijn ook wel topfavoriet, denk ik, maar zijn ze ook klaar voor de Challenger Pro League? Ik heb wel heel weinig wedstrijden gezien van sport. Ik volg het wel, qua resultaten. En ik zie Tuur redelijk vaak. Ik denk het wel. Ze waren er vorig jaar ook heel dichtbij om naar de Challenger Pro League te gaan. En ik denk dat dit jaar het juiste jaar is voor hun. En dan valt het te zien hoe ze zich gaan ontwikkelen in de Challenger Pro League. Maar Sam kent wel voetbal. Wat ik ook zie qua spelers en wat zij ook doen met de club, hoe dat die club gegroeid is, dat zijn allemaal wel. Dat is wel leuk om naar te kijken, om naar die ontwikkeling te kijken. Dus ik denk dat zij ook wel een goed voorbeeld van zijn van hoe het kan en hoe het moet. Ja, want als je kijkt, ze hebben het toch goed gedaan, hè, sinds dat Sam Kerkhoffs en Rick Vrijer er zijn. Want in het begin werd zo een beetje lachwekkend over gedaan. Hè, van ja, die twee gaan daar een tv-programmaatje maken en dat is het dan voor de schone schijn. Maar als je ziet hoe zij ermee bezig zijn en wat dat ze tot nu toe toch al gerealiseerd hebben, dan heb ik er wel al vertrouwen in dat als ze in de Challenger Pro League zitten, dat ze die volgende stap ook wel kunnen zetten. Omdat gewoon Sporting Hasselt is ook een aantrekkelijk product geworden, hè, een aantrekkelijke club. Ja. Die het Limburgse overstijgt zelfs dikwijls.
Dus heel leuk om hun evolutie te volgen. Zelfs in die reeksen, hè, overstijgt dat het Limburgse. Dus. Ja, dat is waar wat Christophe zegt, maar ook je ziet op tv en dan wordt het soms wat grappig natuurlijk, maar achter de schermen ik ken Sam vrij goed, hij is daar heel veel mee bezig en heel goed mee bezig. En hij heeft Sporting Hasselt terug sectie en ook de bedrijven rond Hasselt, iedereen die wil meewerken aan Sporting Hasselt. Dus als hij naar die Challenger Pro League, dan is er nog meer visibiliteit voor Sporting Hasselt. Dus dan kan ook wel de stad Hasselt terug opleven en alles wat daar rondhangt. En bepaalde spelers ook die graag naar Sporting Hasselt gaan dan. Hè, want als je in de Challenger Pro League zit, het is nu al dikwijls zo, hè, zoals een Tuur Dirks. Ik denk dat hij naar Sporting Hasselt gegaan is, omdat hij weet van Kerkhoven, het leeft en het is een project dat aanslaat. En dat gaat alleen maar meer zijn, denk ik, in de Challenger Pro League. Ja, en ik denk Hasselt de enige provinciehoofdstad zonder een club in 1A of 1B. Goed, het is heel leuk om hen te volgen. En dan hopen we dat ze opgaan. Of een andere Limburgse ploeg natuurlijk. Wij hopen voor alle Limburgse ploegen in alle reeksen. Iedereen naar 1B. Ja, allemaal naar 1A. Dan denk ik dat we rond zijn voor vandaag. Dank u wel Christophe en Steven voor jullie deskundige analyses. Dank u wel Tom voor de technische ondersteuning. En tot volgende week.